Hoeveel boeschild kreeg ik vroeger alweer? Hé mem, hoeveel boeschild kreeg ik eigenlijk? €4 in de week. Vind ik eigenlijk wel wat weinig, maar oké. Leuk dat je op zoek gaat naar een nieuwe aflevering van Pluimpraat. Deze keer oer boeschild en ik ben in Amsterdam, want ik ga op zoek naar de schreeuwster van dit boek. Plotseling rijk. Casper kende Pippa al zijn hele leven. Af en toe kon ze best een beetje overdrijven. Maar zo bont als nu had ze het nog nooit gemaakt. Rijk, hoorde hij het goed? Als het over rijk zijn. Hey Franka. Hey Geiske, leuk dat je er bent. Het boek heet De Geldfabriek en dat heb ik geschreven in de tijd dat er in heel de wereld mensen heel veel schuld namen. En heel veel kinderen kwamen daardoor op straat te staan. Hadden veel armoede, konden geen zakgeld meer krijgen. Hoezo rijk? Heeft je vader deze zomervakantie soms een baan gevonden? Nee, dat niet. Maar mijn ouders hebben 2 weken geleden een financiële bijdrage gekregen. Het verhaal gaat over 2 hele goede vrienden, Casper en Pippa. En van de een op de andere dag kan Pippa alles kopen. Ze kan een spelcomputer kopen. Casper vindt dat toch verdacht, dus die gaat op onderzoek uit. En dan merkt hij dat er de geldfabriek, die geeft gratis geld. Dat is natuurlijk geen gratis geld, want dat moet ook een keertje terug. Dus op een gegeven moment gaat het ook helemaal fout. Iedereen houdt van doekoe, iedereen houdt van geld. Geld maakt niet gelukkig. Deze keer ben we in Stiers bij de Sprankel. Krijg je hier met boeschild? Nee. Ja, ik niet. Ja, ik wel. Volgens mij tussen de 2 en de 4 euro. €11. Volgens mij €2 per week. Ik weet niet in de maand of in de week. Maand. En wat doe je hem dan maar, dat boeschild? Maar ik spaar het wel gewoon voor de studie later. Nou, ik liep in een spaarpatron bij disco zwemmen of zo. Of waar dat ik het kwijtrekje. Voor een ijsje of zo. Want ik geef het niet gelijk uit. Casper snapt er niets van. Financiële bijdrage, zomaar. Hé, bliksem! €50. Het enige wat ik zou willen meegeven is, spaar niet al je zakgeld op. Het gaat erom dat je leert met het geld om te gaan. Dat je de waarde van het geld ook voelt. Dat je voelt wat je ervan kan kopen. Of je daar een ijsje voor kan kopen, of een nieuwe telefoon, of misschien een keer naar de film kan gaan. En hoe lang je daarvoor moet sparen. Dus spaar wel voor dat soort momenten, maar geef het ook een keertje uit. Kom naar me toe, ik neem je mee. Nou, je moet natuurlijk later ook met geld om kunnen gaan. Dus dan, als je het dan zeg maar al kan, dan is het al veel beter. Hij heeft natuurlijk regels als het gaat om boeschild. Nou, mijn moeder zegt wel gewoon dat ik het niet overal moet laten slingeren en gewoon nog een plek leggen. Want ik raak heel snel dingen kwijt en dat is soms wel een beetje onhandig. Maar meestal doen we het ook gewoon op de bankpas. Zelf heb ik een zoon van 11 en die krijgt nu €10 per maand. Die heeft dat dan gezien op een website, nibud.nl, hoeveel zakgeld kinderen van 11 kunnen krijgen. Ik zeg wel, het is heel belangrijk, want dan kunnen kinderen ook leren met het geld om te gaan. Maar zelf vergeet ik het ook nog wel eens. En dan moeten mijn kinderen wel hard lachen van, ik hoor jou ergens in de krant of op televisie zeggen dat dit elke week moet krijgen. Maar je vergeet het de hele tijd. En wat doen zij dan? Dan sturen ze me gewoon een tikkie. Dus ze helpen mij er wel aan herinneren. Leuk dat je hem bij Sjoen en op Pluimpraat. Je net te abonneren en te stemmen op de nieuwe TikTok-video. Doeg doeg!